is een bruine. Deze. En die andere heet Zorro. En dit is Zora. Dat zal ik even laten zien. Van die propje gras. Zo, ik hoef die niet eens ver voor te lopen. Kijk. Hier heb je zo'n propje gras. Daar heeft zo'n paard de hele tijd op gekauwd. Oh, ja. Maar omdat hij bijna of geen tanden heeft. Of hele slechte. Loopt hier een poosje op te kauwen. En die spuugt het weer uit. En die begint weer overnieuw. En gedroogd. Ja. Of het zijn al licht vochtig. Of heeft weinig rendement meer dit. Tussen een Welsh pony en een Shetlander. Want het is geen Shet en het is geen Welsh. Ja, hij ziet er echt zo oud uit. Ja. Heeft ook artrose. Komt heel moeilijk in de benen. Ja. Ja. Geen sportpaarden echt, maar gewoon recreatief gebeuren. Wat weer toeneemt, hè, als je zo langs de weg rijdt, zie je steeds meer mensen die paarden ja. hebben. Ja. De koeien zijn verdwenen, ja. De paarden zijn teruggekomen. Ja. Oh, kijk, daar wordt er een gedreven. Ja, maar die Tolstoy loopt op de plooien, weet je wel. Worden paarden nou ook gewone paarden die gezond zijn? Ik heb het idee dat die steeds meer geschoren worden. Ja, maar dat doen ze meer met sportpaarden. En paarden die recreatief gereden worden. Als ze geen winterhaar krijgen, dan kun je op twee dingen voorkomen. Ja. Dat ze dat krijgen, dan doe je ze een deken op. Ja. En sommigen doen er wel drie op. Ja. Maar dat hoeft niks te maken te hebben met de oude dan. Die is ook niet gereden. En op die is ook niet gereden. Weet je, mensen zijn wel weer hele. Maar een hele hoop dingen zijn er aan te relateren, weet je wel. Aan ouder worden van mensen. Ja, mensen. Ja. Ik heb misschien wel eens van gehoord. Ja, wat die doet. Weet je wel? Dat werkt. En er zijn de mannen nu oppermachtig in. En nu komen er ook wel vrouwen. Maar dat is alleen maar leuk. Ze vinden het veel lekker als ze lekker. Ja, want dat is natuurlijk voor hun. Ja. Want je ziet geen één paard die nu even een klap geeft. Wou je het op de film zetten, meneer? Ja. Die voortanden. Ja. Ja, dat kan niet meer, want die heeft hij niet. Kijk, hij heeft helemaal goed zien. Moet je erbij reageren. Mooi hoor. Staat het er allemaal op? Tot zo. Er komt altijd dat ijzeren stangetje te liggen, het bed. En dat werkt dan in op de laren en dat is fel overbeen. Dus vandaar dat je altijd heel licht moet sturen. Niet lopen rukken en plukken, want dat doet de pijn. Ja. En die krijgt er ook een halve scherp. Dan gaan we zo proberen dat wordt die nu minder. Dan gaan we dat opvoeren naar 1 of 1,5. Kom maar, gaan we eerst de kleur plaatsen. Kom maar. Kom je verder. Allemaal mooi schoon hier. Ja, mooi hè? Kijk, twee. Oh, ja, lekker binnen. Was deze van u mevrouw nog? Ja. Kijk, dit is dan weer van u. Lekker stikkeldraai. Zo, had je ook voor mij niet leuk, maar ik krijg hem. Die is lief. Dat weet ik niet. Wat is dat? Leuk hè jongens? Deze zoals die bij oma ligt. Zie je dat, schat? Moet jij hem weer liggen? Gewoon heel goed. Zie je dat? Graag weg met oma even een beetje te kwijt. De uitdaging. Wat doen en niet zelf aan. De ontwikkeling. Wij zijn heel klein begonnen. Met z'n allen hard werken, maar met plezier. De conclusie. Het abattoir, dat mag gewoon niet. We moeten gewoon een goede oude dag hebben. Het zijn allemaal oude makkers. Het is net een soort bejaardenhuis. Een soort bejaardenhuis.